Ik zit op mijn lievelingsplekje. De Dinovlakte. Hoog boven de Rijn met aan de ene kant de Uiterwaarden en de Betuwe. En aan de andere kant de bossen en daar begint de Veluwe. Ik zit op de Veluwezoom op de rand en het is zo mooi hier. En voor mij is het ook God. De grootheid van de natuur. En als ik wandel, word ik regelmatig, ik moet soms huilen voor hoe mooi het is. Zo binnenkomt dat. En ik zeg dan regelmatig, God, wat ben je mooi. En de ene keer, en ik zeg het twee keer, en de eerste keer is, God, wat ben je mooi. Dat is een, God is een roep. En wat ben je mooi, zeg ik dan tegen wat ik zie, een boom, een uitzicht, een beekje. En de tweede keer zeg ik, God, wat ben je mooi. En dan spreek ik God rechtstreeks aan. En dan is dat mijn erkenning dat alles wat ik hier zie een deel is van al het grotere. Want dat is wat ik op dat moment ook echt voel. Weet je, en dat doet me denken, ik las toen ik studeerde ooit een boek. Het is later verfilmd en bekend geworden. The Color Purple. En het stukje waar de titel over gaat is dat Seeley zegt, I think it pisses God off if you walk by a color purple in a field and don't notice it. Dus ik voel mij ook een soort noticer van de mooiheid. Dus ik vind dat ik dat af en toe moet roepen. En het is ook gewoon leuk om te roepen. En ik doe dat gewoon ook hardop. God, wat ben je mooi.